Nee, dat zingen we niet met Toevallig niet met het koor, oké. Nee. Want het is zondagavond en elke zondagavond roep ik iemand uit tot winnaar van de week. Dat is iemand die deze week in de prijs is gevallen. En deze week is dat dan niet één persoon, maar dat is een hele groep mensen. Mannenkoor De Meulenzengers, die zijn namelijk uitgeroepen tot inspiratiekoor van het jaar. En aan de telefoon heb ik voorzitter van het Mannenkoor De Meulenzengers. Dat is Rob. Rob, goedenavond. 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 Allereerst, gefeliciteerd. Dankjewel. Inspiratiekoor. Laten we even beginnen bij het begin. Wat is nou precies een inspiratiekoor? Nou, een inspiratiekoor is eigenlijk iets wat in het leven geroepen is om de koorwereld wat nieuw bloed te geven. Ja, wat is er veel aanwas vanaf onderen? Want ik ken in mijn omgeving... Ja, Rob, ik weet niet hoe oud ben jij, mag ik dat vragen? Ik ben bijna 65. Ja, ik ben 30 jaar jonger, ik ben 35. Is er veel aanwas vanaf onderen? Want ik ken niemand in mijn omgeving die op een koor zit eigenlijk. Nee, het is inderdaad in de mannenwereld, zeker wat wij hier in de omgeving kennen, is het een moeilijk iets om jeugdige, zeker jonge vaders met jonge kinderen, om die te inspireren om bij een koor te gaan. Wat bij ons binnenstroomt, zijn mensen van 50 plus, zeg maar. Ja, precies. Nou, als ik dan toch de voorzitter van een inspiratiekoor aan de lijn heb, waarom is het dan zo leuk om te zingen? Nou, wij zijn gewoon een hele grote vriendenclub. Ja. En laten iedereen in zijn vaarde, iedereen die enigszins kan zingen, mag bij ons komen zingen. Maar er is wel één voorwaarde, in ieder geval bij jullie koor, dat het mannen zijn. Wij zijn alleen een mannenkoor. Ja, we hebben één dame, en dat is onze dirigent. En die haalt de koffie? Nou, die is niet belangrijk, die is heel belangrijk. Die is echt de motor van ons en daar zijn we heel blij mee. Dus eigenlijk nooit gezeik? Nee. Gelukkig niet, nee. Rob, mag ik hier even een parallel... Er zijn geen vrouwen bij dit koor betrokken, behalve de dirigent dan, en er is nooit gezeik. Heeft het met elkaar te maken? Nou, dat durf ik niet te zeggen. Maar wij zijn gewoon een hechte vriendenclub. Ja. En onze dirigent staat daar middenin. Die is niet alleen dirigent, maar die is gewoon lid van ons koor. Ja, precies. Die voelt zich helemaal meulenzanger, dus dat gaat helemaal goed. Hey, is het ook een beetje, Rob, rock en roll bij zo'n koor? Want ik kan me voorstellen, als jullie uitgeroepen zijn tot inspiratiekoor van het jaar, dat als mannenkoor, dat zeg maar de vrouwen aan je voeten liggen. Dat je dan achteraf in de kleedkamer met z'n allen zit. Lekker drank, drugs, een beetje schaars geklede vrouwen, rock en roll. Nou, daar moeten we misschien aan gaan wennen, maar dat zit er denk ik niet in. Daar zou ik misschien wel aan gaan wennen, Rob, want nu begint de faam. Ja, nou, dit is een stukje wat we dus nog niet kennen. Dat we inderdaad uitgeroepen zijn als inspiratiekoor met een prijstafel. Ja. En dat je dan Pure Music aan de telefoon hebt, dat is toch wel heel verrassend. Ja, dat is waanzinnig. Hey Rob, ik zit even te denken, als je dan wil verjongen als koor zijn, misschien moet je dan ook muziek zingen die we ook hier bijvoorbeeld bij Q-Music draaien. Bijvoorbeeld iets van Niall Horan of zo. Ken je dat, Niall Horan? Ja, nee, dat ken ik niet, maar daar staan we wel voor open. Nou, weet je wat, dan ga ik er gewoon nu draaien. Dan is dat weer mijn inspiratie weer voor het inspiratiekoor. Dat is toch leuk? Zal ik zo beloven dat we dat opnemen en dan kijken wat we daarmee kunnen. Of het inderdaad toe te passen is in een vierstemmig iets voor een mannenkoor. Nou, geweldig. Rob, ik wens jou een fijne avond. En behalve dat jullie Inspiratiekoor 2023 zijn jullie deze week ook de winnaar van de week bij Q-Music. Dankjewel.